Met een ALO-diploma op zak kun je in veel sectoren aan de slag op het gebied van sport en bewegen. Je hebt een eerste graads onderwijsbevoegdheid. Nou, de beroepsmogelijkheden zijn heel breed. Uiteraard ben je eerste graads docent. Dat betekent dat je kan lesgeven op het basisonderwijs, het voortgezet onderwijs of het beroepsonderwijs. Maar we zien ook veel ALO'ers binnen de zorg, binnen de revalidatie, als het gaat om bewegen en sport. Want zij zijn die beweegexpert. Best wel bewust voor het speciaal onderwijs gekozen. Kinderen van 4 tot en met 12, hier ietsje ouder, 13, 14 jaar. En ik denk dat je dan een mooie basis kan leggen voor een verder leven. En zeker voor de kwetsbare groep die we hier hebben, die de hulp extra hard nodig hebben. 3 dagen in de week geef ik gym, 1 dag in de week geef ik MRT. Dat is motorisch remedial teaching aan kinderen die achterstanden hebben binnen de motoriek. Ik werk op Burgemeester de Vluchtschool, dat is een openbare basisschool in Amsterdam. Ik verzorg daar voornamelijk de gymlessen voor groep 1 tot en met 8. Ik denk dat ik als docent het verschil kan maken. Je bent niet alleen bezig met het fysieke aspect, maar je bent ook bezig met sociaal-emotioneel, regels. Hoe los je conflicten op? Hoe ga je met elkaar om? Hoe maak je afspraken met elkaar? En ik denk dat dat ook echt dingen zijn die ze in de toekomst zeker nodig hebben. Vanuit de ALO heb ik echt meegekregen om goed te reflecteren op gebeurtenissen of lessen. Ik doe dat nu nog steeds. De praktijklessen die ik op de ALO heb gehad, gebruik ik nu nog steeds. Hoe zet je een les neer? Hoe bouw je het op? Wat ik in de pedagogische lessen heb geleerd, wat ik tijdens lichaamstaal heb geleerd, gebruik ik elke dag. Het mooie is denk ik dat je echt samen zorg draagt voor de ontwikkeling van kinderen. Dat doe je echt met gesprekken, intervisiegroepjes, werkgroepen. En daarnaast ervaar ik ook veel plezier om te werken met mijn collega's. Dat maakt het wel heel gezellig. Ik vind het leuk om les te geven. Ik vind onderwijs heel interessant, dus ik hoop daar wel binnen te blijven. Dit is echt wat ik wilde na de opleiding ALO. Maar ik merk wel dat ik nog meer wil, dus dat ik echt nog wil doorstuderen. Maar voor nu zit ik hier op mijn plek. Ben je na de ALO nog niet uitgestudeerd? Dan zijn er verschillende hbo- en universitaire masters waar je je voor kunt aanmelden. Voor een snelle doorstroom naar de master bewegingswetenschappen bieden wij samen met de VU, de Vrije Universiteit Amsterdam, een schakelprogramma aan. Al tijdens de ALO volg je dan vakken bij de VU, zodat je na de ALO direct kunt doorstromen. Ik ben het gaan doen omdat ik ook heel veel interesse heb in de theorie van bewegingswetenschappen. Dus buiten de praktijk van de ALO en het lesgeven van de ALO. Met een master kan je heel veel verschillende kanten op. Je hebt geen standaard vakkenpakket, maar je kan eigenlijk de richting kiezen die je het liefst op wil. En dat kan zijn de topsportkant of meer de revalidatiekant. Het kan zijn dat je meer onderzoek wil doen of liever richting de sportpsychologie gaat. Ik vind het leuk dat ik nu onderzoek aan het doen ben, dat ik daar zelf mijn onderwerp in kan kiezen. Dus ik ben nu bezig met onderzoek naar het effect van bewegingsinterventies bij jonge kinderen, dus peuters en kleuters. En dat zijn dingen die ik maatschappelijk gezien heel belangrijk vind. En ik vind het leuk dat ik daar nu ook echt dieper op in kan gaan. En wat zie jij jezelf laten doen na de ALO? Kom naar een open dag voor meer informatie en ontmoet onze studenten en docenten.